Ja, oké. Hallo iedereen. En ik ga het nu eventjes in het Nederlands doen. En op een veel meer gestructureerde manier. Ja, dus, want ik ben de vorige boodschap of de vorige livestream was ik niet echt heel georganiseerd. Ik ga wat dingen herhalen wat ik gezegd heb in mijn vorige livestream. De informatie die ik jullie geef zijn afkomstig van virologen. Het is al een geruime tijd dat ik eigenlijk heel geïnteresseerd ben in meer informatie te kennen over het coronavirus. En ik ben eigenlijk al sinds ongeveer een maand, ik was eigenlijk op vakantie in Azië, heb ik dus de kans gehad om heel veel tijd vrij te maken en na te gaan wat eigenlijk dat coronavirus inhoudt. Dus de informatie die ik jullie ga geven is gebaseerd op informatie die ik heb verkregen via virologen, die op internet ook verschillende YouTube-kanalen hebben, in het Engels weliswaar, en ook van de World Health Organization. Dus het onderwerp vandaag is, zoals eigenlijk mijn vorige stream, is het verschil tussen enerzijds het griepvirus en het coronavirus. Een heel groot verschil tussen beide virussen is het sterftecijfer. Een sterftecijfer wordt uitgedrukt in een percentage. En mensen die dus een bepaald virus oplopen, daarvan gaat er een beperkt aantal, soms is het minder beperkt, aantal mensen dus eraan overlijden. En het sterftecijfer bij een gewone griepvirus, bij de influenza, is 0,1%. Oké, okay, dus de coronavirus, daar spreken we over een sterftecijfer van rond de 3,5. En vandaag was ik nog eventjes aan het kijken naar 3,6%. Die informatie kan je eigenlijk ook op internet gaan nakijken. Ik zal de website eventjes ook erbij zetten in de post na de livestream. Dan kunnen jullie in real time gaan kijken hoeveel gevallen er momenteel zijn van mensen die geïnfecteerd zijn met het coronavirus. Het is momenteel 18:44, het is 7 maart 2020. En ik ga even een refresh doen. En nu zijn er 105.569 gevallen. Wetende dat het gisteren 100.000 was, dus er zijn er 4.000 en zoveel, 3.600 erbij gekomen op één dag en de dag is nog niet voorbij. Dus groot verschil is dus dat sterftecijfer. Nu, mensen zeggen tegen mij, ja maar de coronavirus is hetzelfde als een slechte griep. Een griep heeft een sterftecijfer die veel lager is. Een ander verschil tussen het coronavirus en een griepvirus is het feit dat het virus wordt doorgegeven asymptomisch. En dat wil zeggen dat eigenlijk iemand die zich nog tamelijk lekker voelt, die gaat eigenlijk dat virus doorgeven. Ik heb dat weergegeven op een grafiek. Ik ga het op deze manier doen. Ik denk dat dat gaat lukken. Hier heb je een grafiek die eigenlijk een beetje voorstelt hoe het in zijn werk gaat. Ja. Dit hier is de symptomen, hè, dus, of de severity, hè, dus hoe erg de situatie is, hoe erg iemand ziek is. En dan heb je hier op deze grafiek in de tijd natuurlijk een overzicht van hoe die virus zich gaat uitbreiden in je lichaam. Dus die gaat eigenlijk verdelen in je lichaam en je lichaam gaat overnemen. Die groene lijn hier is gewoonweg het aantal virussen in je lichaam. Hè. Dus van het moment dat je geïnfecteerd geraakt en de infectie gebeurt eigenlijk aan het begin van deze groene lijn, dan kom je in een incubatieperiode terecht. En wat is een incubatieperiode? Wel, dat is die periode dat eigenlijk dat virus zich gaat verspreiden in je lichaam. En uiteindelijk kom je op een bepaald niveau terecht waarbij je lichaam gaat zeggen van hey, hier is iets niet normaal, hier is iemand binnengedrongen in ons lichaam. Dit zijn bepaalde RNA, dus een RNA, je hebt het DNA, dat is eigenlijk, mensen hebben een DNA, een virus heeft een RNA. En dat ken ik niet en uw lichaam gaat zich daartegen verzetten. Dus dat is een automatisch systeem, dat zijn antilichaam die worden aangemaakt.
En die antilichamen die worden eigenlijk aangemaakt, dat valt ongeveer samen met het moment dat je symptomen begint te verkrijgen. En ik ga onmiddellijk ook uitleggen hoe eigenlijk het corona, dat is een van de dingen die toch heel belangrijk is, hoe dat eigenlijk die symptomen zijn en hoe je eigenlijk het coronavirus gaat ervaren als een patiënt. Dus die periode, die incubatieperiode, die hier zit tussen die rode en zwarte lijn en het begin van die groene lijn. Ja, die periode dat kan variëren van persoon tot persoon. Algemeen wordt er aangenomen en de gemiddelde incubatietijd bij corona is 5,1 dagen. Dat is medegedeeld door de Wereldgezondheidsorganisatie. Nu, tijdens die periode, en zoals ik gezegd heb, is corona een asymptomisch virale infectie. En asymptomisch betekent dat je dus geen enkele symptomen hebt. Je voelt je lekker, alles is oké, maar ondertussen ben je wel al geïnfecteerd. En ben je ook nog viraal, ben je eigenlijk het virus al aan het doorgeven aan iemand anders. En dat is eigenlijk waarom ik onmogelijk kan begrijpen hoe de politiekers, voornamelijk Margie de Blok, totaal geen benul heeft, is nu een dokteres, en totaal geen benul heeft van eigenlijk van die mensen die uit Italië komen, die moeten we gewoon weg gaan apart zetten en die moeten we gewoon weg in quarantaine zetten, want die zitten in die periode, die zitten eigenlijk die virus al door te geven. Dus ja, vraag me niet waar de logica is bij politiekers, maar blijkbaar is dat hier zo'n beetje de sport in België om de dingen omgekeerd te doen. Ja, heb ik natuurlijk een telefonische oproep. Ik ga dat even uitleggen of uitdoen. Ik zal straks wel antwoorden, dus sorry voor dat. Nu, wat gebeurt er van het moment dat je een bepaald niveau of een aantal virussen hebt, dan kom je hier terecht. En dat is eigenlijk een niveau waarbij dat je op dat moment symptomen begint te krijgen. En ik ga even uitleggen hoe dat gaat met die symptomen. Maar dus een normale virale infectie die gaat als volgt. Van het moment dat je symptomen begint te krijgen, gaat ook je lichaam eigenlijk zich beginnen ja, die virus aan te vallen. En tegelijkertijd dat je die symptomen krijgt, krijg je ook of gaat je lichaam eigenlijk antilichamen maken tegen die virus. En op dat moment wordt eigenlijk die virus die aanwezig is in je lichaam aangevallen door antilichamen. Nu, ik ga jullie besparen van het technische hoe dat werkt. Ik zal dat wel uitleggen in een aparte video. Maar in principe komt het als volgt, hè. Je wordt ziek, je wordt heel ziek, hè, en uiteindelijk ga je stilaan beginnen te genezen. En dat is eigenlijk het moment waarbij dus die antilichamen die virus beginnen aan te vallen en die virus eigenlijk begint ja, uit te roeien. Hè. Dus, dat is een beetje zoals een aantal soldaten die de vijand eigenlijk begint dood te schieten. Hè. Dus het gaat zo'n beetje in die zin. Hè. En dus van het moment dat je terug op een bepaald niveau zit van die virale infectie, dan gaat ook ga je ook herstellen van de virale infectie. Hè. Nu, het probleem is, en ik ga eventjes de symptomen geven, hoe ziet eigenlijk iemand, een patiënt, wat ervaart hij als hij geïnfecteerd is door een coronavirus? Ja, tijdens die incubatieperiode geeft hij sowieso het virus aan andere mensen. Maar van het moment dat die persoon dus geïnfecteerd geraakt, dan gaat hij beginnen ja, griepsymptomen te hebben. Hè. En als je een griep hebt, dat is niet zoals een verkoudheid. Een verkoudheid is iets anders. Een griep, dan krijg je eigenlijk gewoon het effect van ja, je lichaamstemperatuur gaat naar boven. Dus je begint koorts te ontwikkelen. En van het moment dat je koorts ontwikkelt, dan gaat ook op dat moment je hartslag naar boven. En ja, dan voel je je natuurlijk niet lekker. Nu, je koorts gaat naar boven voor een bepaalde reden. Hè. Dus dat is eigenlijk een reactie van het lichaam tegen virussen. Want virussen kunnen enkel gedijen in de lichaamstemperatuur van 37 en zoveel graden. Dus uw lichaamstemperatuur is eigenlijk de temperatuur waar virussen kunnen gedijen. Nu, van het moment dat die temperatuur naar boven gaat, dan gaat die virus
zich minder snel kunnen gaan verdelen in het lichaam. En vandaar dat men op dat moment eigenlijk ook snel antilichamen aan het aanmaken is. En op die manier wordt die virus afgeremd. Dus het is soms zelfs niet aangeraden om bij een koorts aspirine te nemen. Want uiteindelijk wat dat je doet, is gewoonweg je lichaamstemperatuur terug naar beneden halen. En uiteindelijk geef je terug vrij spel aan die virus. Hè. Goed, eventjes dan om de ziekteverschijnselen uit te leggen. Dus de eerste moment, of de eerste dag, tweede dag, heb je een lichte koorts. Die gaat van naar 38 graden. Dan zit je op dag nummer 3, gaat naar 39 graden. Het kan zijn dat het zelfs hoger wordt als 39 graden. Dag 4 waarschijnlijk ook 39 graden. Dag 5 zit je dan misschien aan een iets lichtere temperatuur. Dag 6 kan het misschien terug iets naar boven gaan. Sommige patiënten gaat het naar beneden. En dag 7, dan wordt eigenlijk je lichaamstemperatuur terug kleiner. Hè. Dus u krijgt terug een kort tegen een gewone lichaamstemperatuur. Nu, met het coronavirus heb je eigenlijk twee, de tranche, dus in die 100% van mensen die dus besmet worden door het coronavirus, zijn er 80% van de mensen die lichte verschijnselen, ziekteverschijnselen hebben. Dus ofwel gaan die 48 uur, 72 uur koorts hebben en daarna zijn die van die virus verlost. Dus dan gaan die antilichamen die virus volledig gaan lynchen. Anderzijds heb je ook nog 20% van de mensen die in een, ze noemen dat, in een severe condition terechtkomen. En wat bedoelt men met severe? Dat betekent dat eigenlijk die virus zich gaat nestelen in de longen. En dan krijg je pneumonia, hè? Dus dan krijg je een longinfectie. En daar zit eigenlijk het grote probleem. Die 20%, dat is een percentage die berekend is geweest door de Wereldgezondheidsorganisatie. En dat is eigenlijk tamelijk veel. Hè? Ik ga daar onmiddellijk ook op terugkomen. Maar 20%, ja, dat zijn mensen die eigenlijk zwarte stippen hebben. Als ze dan een scan gaan doen van de longen, gaan ze zien dat er effectief zwarte stippen zijn, zoals een kankergezwel eigenlijk. Hè? En die gaat eigenlijk die bepaalde delen van uw longen gaan aantasten. Nu, het probleem dat je hebt, dat die 20% patiënten meestal ook de noodzaak hebben om bijkomende zuurstoftoevoer te krijgen. En ik ga mij daar eventjes over verklaren. Mensen die dus in die severe groep zitten van 20%, in het uiterste uiteinde van die longlobben eigenlijk, wordt er een slijm aangemaakt. Dat slijm wordt eigenlijk, daar komen die antilichamen in terecht. Daar zit ook die virus in. En daar wordt een strijd gevoerd tussen uw lichaam en die virus die daar zit. Maar het probleem is dat die slijm zo sterk wordt aangemaakt, dat die slijm eigenlijk het transport van de zuurstof naar het bloed beginnen te belemmeren. En de mensen die dus in die severe, die zware ziekteverschijnselen hebben van het coronavirus, die zijn eigenlijk toegewezen op een luchtbeademingstoestel. Daar zijn ook verschillende gradaties in, maar die moeten dus een toevoer krijgen van zuurstof. En daar zit eigenlijk het probleem. Hè. Dus mensen die moeten gehospitaliseerd worden. Hè. En een punt dat daarbij moet gemaakt worden, dat is dat een groot aantal mensen betreft. En ik ga dat onmiddellijk ook verklaren aan de hand van een voorbeeld. Nog een ander verschil tussen het coronavirus en het griepvirus is de besmettelijkheid. Hè. Dus er bestaat een formule, er bestaat een bepaald, dat noemen ze de R0. En de R0 van een gewone griepinfectie schommelt tussen de 1,4 en 1,6. Dat betekent dat iemand die geïnfecteerd is door een influenzavirus,
Die gaat eigenlijk 1,6 andere mensen besmetten. En als je ja, logisch nadenkt, 1,6, de volgende infecteert 1,6, dan zit je eigenlijk in een groei. En die groei, ja, dat wordt ook op een bepaald moment exponentieel. Bij corona is de R0 2,6. En sommigen spreken zelfs van 3. Dus dat wil zeggen dat één persoon 3 andere mensen besmette. Zoals ik daarnet heb aangegeven, heb je dus het probleem dat het coronavirus een asymptomische virale infectie is. Dus zonder dat je het weet, zit je dus die infectie of die virus door te geven aan iemand anders. Als je dus iemand hebt dat griep hebt, ja, je ziet iemand die zit te hoesten, die zit te niezen, die zit te bibberen van de koorts. Automatisch ga je sowieso ervoor zorgen dat je wegblijft van die persoon. Hè? Dus, en uiteindelijk ga je op dat moment eigenlijk voorkomen dat je geïnfecteerd wordt door het virus. Dus dat is een heel groot verschil tussen een griepvirus en het coronavirus. Nu, als ik spreek over het coronavirus en ik zei daarnet dat de sterftecijfer 3,5% betreft, dat is heel hoog. Maar naast dat sterftecijfer, en dit is ook heel belangrijk dat je dat begrijpt, er zijn mensen die er niet aan sterven, maar omdat zij dus blootgesteld zijn aan in een situatie zijn terechtgekomen waarbij dat er heel weinig zuurstof is toegevoerd geweest in het bloed, kunnen bepaalde organen aangetast worden door het coronavirus. En ik heb van verschillende bronnen kunnen terugvinden dat bepaalde mensen gewoonweg niet meer kunnen wandelen. Die permanent een schade hebben opgelopen door het coronavirus. Mensen die bijvoorbeeld gewoonweg niet meer kunnen rechtstaan omdat hun longen aangetast zijn en permanent beschadigd zijn geweest. Nu, die longen die kunnen misschien wel herstellen, maar als je ook bijvoorbeeld een nier hebt die aangetast wordt, omdat er te weinig zuurstof is gekomen naar de nier, of eventueel het brein, ja, dan zit je natuurlijk wel met een serieus probleem, hè. Dus vandaar dat zijn dingen die niet gebeuren bij een gewoon influenzavirus, hè. Dus die pneumonia, die longaandoeningen, die longen die niet meer werken, dat bestaat niet. Of dat misschien dat het wel bij sommige mensen effectief een probleem is, bij het influenzavirus, maar dat zijn meestal ook risicogroepen. Nu, mensen die heel gevoelig zijn aan ja, die eigenlijk een zwak immuunsysteem hebben, dat zijn natuurlijk de meest kwetsbare mensen die moeten ten koste van alles wat mogelijk is voorkomen worden dat die geïnfecteerd geraken met het coronavirus. Wie bedoel ik daarmee? En hou u eventjes vast. Dat zijn mensen die diabetici. Heeft ook te maken, diabetici, omdat bepaalde bloedcellen die noodzakelijk zijn, er niet meer aanwezig zijn. Dus die hebben een verzwakt immuunsysteem. Dat zijn mensen die hartoperaties hebben gekregen. Dat zijn astmapatiënten die reeds respiratoire problemen hebben. En ook mensen die eigenlijk roken. Ja, dus het is misschien de moment om te zeggen van ik smijt die sigaret weg. Want in feite, wat er gebeurt als je rookt, zit je eigenlijk. Ja, ik weet niet of je ooit die video's al hebt gezien waarbij dat ze een kommen gebruiken en ze zetten die sigaret erop en die kommen, uiteindelijk zie je daar allemaal tar in. Hè? Dus er zit eigenlijk een soort goudron, zoals ze zeggen in Frans, in. Ja, dat zit in de diepste van je longen. En als je eigenlijk geïnfecteerd bent en dat slijm komt er nog eens een keer bovenop, ja, dan wordt het heel moeilijk om zuurstof te transporteren naar je bloed en uiteindelijk kom je terecht in een situatie waarbij dat je waarschijnlijk geïntubeerd moet worden. En een intubatie, dat wil zeggen dat ze eigenlijk gewoonweg een tube, paf, carrément in je longen gaan steken om je dus zuurstof te gaan toekennen. Nu, ook een heel groot verschil tussen het coronavirus en het influenzavirus is dat men voor het influenzavirus sowieso medicatie ter beschikking heeft. Hè. Er is bepaalde medicatie die werkt, dat is uitgetest geweest. En als je geïnfecteerd gaat met een influenzavirus, dan gaat de dokter jou bepaalde medicatie kunnen toedienen die effectief werkt op het influenzavirus.
Wat het coronavirus betreft bestaat er momenteel geen medicatie. Er zijn enorm veel tests die momenteel worden uitgevoerd. Heel veel tests met betrekking tot verschillende bestanddelen, producten, noem het maar, chemische producten, die worden getest op het coronavirus om te zien hoe dat die reageert. Want de bedoeling is met medicatie om ervoor te zorgen dat het virus eigenlijk zich trager verspreidt. En waarom moet het virus trager verspreiden in je lichaam? Omdat je dan eigenlijk de tijd hebt om antilichamen op te bouwen. Hè. Het opbouwen van antilichamen heeft minstens 1 à 2 weken nodig. Hè. Dus je zit eigenlijk met een tijdspanne. Als die virus op een hele agressieve manier wordt toegediend aan jou, omdat je dus heel veel in contact komt met mensen die dus dat virus hebben, dan zit je ook met een probleem, want dan ga je versneld ziek worden. En dat is eigenlijk het probleem dat ze hebben in ziekenhuizen. Het personeel dat werkt, hè, dus in de ziekenhuizen, de dokters enzovoort. Ja, hier in België, terug zo een Belgische situatie, er zijn geen mondmaskers. En die mondmaskers die zijn absoluut noodzakelijk. Er zijn absoluut geen onvoldoende middelen ter beschikking om gewoonweg zelfs het werkpersoneel dat in de hospitalen werken, om die te gaan beschermen ten opzichte van mensen die geïnfecteerd zijn met het coronavirus. En nu heeft het waarschijnlijk ook al opgevangen dat bijvoorbeeld de dokter die dat coronavirus heeft aan de alarmbel heeft getrokken met betrekking tot dat corona, dat hij overleden is. En dat was nog een tamelijk jonge persoon, want er is een correlatie tussen leeftijd en het aantal mensen die van het coronavirus sterven. Hè. Dus jongere mensen, die zijn over het algemeen beter opgewassen tegen het coronavirus. Maar als je dan praat over mensen die in een leeftijdsgroep zitten van 60, 70, 80 jaar, die hun immuunsysteem is veel trager, is veel minder sterk als een jonge persoon. Dus ja, daar is eigenlijk het sterftecijfer ook veel hoger. En ik praat over bijvoorbeeld mensen die een hartoperatie hebben ondergaan, mensen die dus hartpatiënten, daar spreek je over. Als je dan praat over mensen van boven de 70, 80 jaar, spreek je over gemakkelijk 15 à 20%. Dus dat is heel hoog. Nu, ik ga nog eventjes, zoals ik daarnet heb willen duidelijk maken, ik ga ook toch eventjes ook uitleggen waarom dat er in China, waarom er in Italië en andere regio's alles gewoonweg shutdown wordt gedaan. Waarom wordt alles stopgezet? De vliegtuigen vliegen niet meer, de kerken gaan dicht, als ik het bij wijze van spreken, dus je mag niet meer naar sportevenementen gaan. Dus alles wordt eigenlijk stopgezet waar enorm veel mensen samenkomen. En ik ga dat eventjes uitleggen aan de hand van een voorbeeld. En het gemakkelijkste voorbeeld is de stad Leuven. En ik spreek over de stad. Hè. De stad Leuven heeft, en dan mag je nakijken op internet, heeft 100.000 inwoners. En die 100.000 inwoners, stel daar is een corona-epidemie en er worden geen maatregelen genomen om het corona-epidemie eigenlijk te vertragen. Wel, dan zit je waarschijnlijk met een infectiegraad, hè, een gelijktijdige infectiegraad van 30% van de bevolking. 30% van de bevolking. Dat is enorm veel. Hè. Als je dat projecteert op een bevolkingsaantal van 100.000 mensen, dan spreek je hier over 30.000 mensen. Nu, ik ga een voorbeeld geven en ik ga de schattingen heel laag maken. Dus in feite, wat ik nu ga doen, is een schatting die eigenlijk veel te laag is. Hè. Dus, want je spreekt over simultane infecties binnen de bevolking die veel hoger is. Maar stel nu, 10% van de bevolking in Leuven krijgt simultaan te maken met het coronavirus. Dan heb je eigenlijk 10.000 mensen die geïnfecteerd zijn. Oké, okay. Nu, die 10.000 mensen, daarvan is 20% in een kritieke of in een hebben hele zware ziekteverschijnselen. Dus die moeten dan waarschijnlijk ook gehospitaliseerd worden. Die mensen, die 20% van die 10.000 mensen die geïnfecteerd zijn, dat vertegenwoordigt wel degelijk 2000 mensen.
En als je spreekt over 2000 mensen, ja, je gaat naar de website van het AZ Gasthuisberg in Leuven, dan zie je dat het aantal bedden die ter beschikking is in het Gasthuisberg beperkt is tot 1950 bedden. Waarvan waarschijnlijk misschien nu momenteel andere patiënten erin liggen en die misschien al voor 50% of voor 40% bezet zijn. Dus je zit eigenlijk te kijken naar het aantal vakante bedden van 1000 bedden. En je ziet mij al komen, we zitten met 2000 mensen die medische hulp nodig hebben. Vandaar dat er in China ook heel snel een hospitaal is gebouwd geweest met bijkomende 2000 bedden, omdat ze gewoonweg het aantal patiënten niet konden bijhouden. Dat is natuurlijk een heel groot probleem. En dus in feite, het doen van een lockdown is gewoonweg om te voorkomen dat mensen in quarantaine blijven, om de spreiding van het virus af te zwakken en om eigenlijk op dat moment het hoofd te kunnen bieden van alle patiënten die binnen worden gebracht in dus het hospitaal. Dus dat is wel heel belangrijk dat je dat begrijpt waarom eigenlijk die lockdown gebeurt. En ik zie die lockdown eigenlijk zelfs verder uitbreiden. Nu is Italië in lockdown. Ik zie Frankrijk en Duitsland en ook België binnen 1 à 2 weken in lockdown. Hè. Dus ik ga daar ook eventjes verklaren waarom dat ik dat zeg. Je mag me pakken op mijn woorden binnen een aantal weken. Maar zoals het wordt aangepakt door de regering hier in België, denk ik dat we effectief naar een lockdown gaan van eerst en vooral bepaalde epicentra, waar dus die patiënten aanwezig zijn en misschien zelfs op lange termijn over gans België. Ik weet niet of je weet, maar in Italië was het 2 weken, ik denk dat het 16 dagen geleden was, was er één patiënt. Oké, okay. Ik ben eventjes aan het kijken op de website. En vandaag zijn er 1247 patiënten bijgekomen. En vandaag is er in Italië een infectie van 5883 gekende coronapatiënten. Okay. De sterftegraad, als ik dat eventjes bereken, sterftegraad hier is rond de 4%. Wat enorm hoog is. En hier komt eigenlijk ook iets wat ik moet nader verklaren. Dit is eigenlijk het topje van de ijsberg. Okay. Dus, want in feite, zoals ik gezegd heb, bepaalde mensen die gaan tamelijk milde vorm van symptomen krijgen wanneer ze dus effectief door het coronavirus worden geïnfecteerd. Die krijgen misschien 1 of 2 dagen dat ze gewoonweg knock-out zijn, misschien 3 dagen. En ja, na 3 dagen voelen die hun beter. Die gaan hun niet gaan melden aan het hospitaal. Die gaan hun ook niet gaan melden. Of die gaan ook geen test afleggen van het coronavirus. Ja, dat is eigenlijk het topje van de ijsberg dat we zien. En als je ziet, langs de ene kant, omdat we dus niet weten hoeveel effectief mensen het coronavirus effectief hebben. Hè, dus je kan onmogelijk alle inwoners van België tegelijkertijd gaan testen om na te kijken wie effectief momenteel vandaag de dag het virus heeft. Kan je ook wel stellen dat het sterftegraad wel lager gaat zijn. Maar toch, als we zien naar de historiek in China, dan is dit toch wel een heel serieus probleem. Nu, iets waar ik enorm veel interesse al heb in gehad de afgelopen jaren, is alles wat te maken heeft met exponentiële groei. Je kan eigenlijk het aantal infecties in een database gaan steken en gaan nakijken hoe de infectie gebeurt, en ik ga dat proberen via de computer te tonen hoe dat de infectie gebeurt en hoe snel het gaat. Dus je kunt eigenlijk gaan nakijken van oké, okay, in België hadden we, en ik ga het nu even nakijken, want ik had het in een spreadsheet gestoken. En in België hadden we op 28 februari 1 patiënt, 29 februari waren er 2, die 28, dat was die kerel die teruggekomen was met dat schip. 1 maart waren er 3 infecties, 2 maart waren er 8 infecties, 3 maart waren er 13 infecties, 4 maart waren er 23, 5 maart waren er 50 infecties.
Ik heb eigenlijk het gemiddelde, of de gemiddelde toename berekend en dan kwam ik eigenlijk op een toename van rond de 50%. En ik heb dat dan geprojecteerd en ik heb gewoonweg een rekensommetje gemaakt. Ik ga het proberen te tonen op deze manier zonder jullie. Oké, dus ik weet niet of dat het gaat duidelijk zijn. Maar hier zie je eigenlijk gewoonweg wat ik berekend heb. Ik heb die berekening gedaan trouwens op 6 maart. Oké. En toen ik die berekening gedaan heb op 6 maart, ben ik uitgekomen. Vandaag zijn we 7-3 en ik heb uitgekomen op 113 gevallen. Ondertussen is geweten dat we met 169 gevallen zitten. Dus eigenlijk zit ik één dag eigenlijk zelfs achter in mijn berekeningen. Nu, dit is gewoon een mathematische weergave van hoe eigenlijk het aantal patiënten of hoeveel mensen geïnfecteerd geraken met het coronavirus. Dit is puur mathematisch, oké? Puur mathematisch, dat wil zeggen, ik hou geen rekening met de kudde-immuniteit. Ik ga dat onmiddellijk uitleggen wat ik bedoel met kudde-immuniteit. Dus ik ga eigenlijk eventjes tonen wat ik hier opgeschreven heb. Waarschijnlijk zitten we tegen 13 maart met een duizendtal patiënten. Theoretisch gezien gaan we naar 10.000 patiënten tegen 19 maart. En tegen 24 maart zitten we tussen tegen de 100.000 patiënten en dan 1 miljoen patiënten tegen 30 maart. En in principe zou gans België besmet moeten zijn tegen 5 april. Okay. Dat is natuurlijk zonder rekening te houden met. Dat is zonder. Voilà. Eventjes dit hier, continue. Okay. Dit is zonder rekening te houden met de kudde-immuniteit en ook met het feit dat eventueel er een lockdown komt. Dus gewoon mathematisch, gewoon het exponentiële proberen te berekenen en na te kijken hoe dat de evolutie gaat zijn van het coronavirus. Nu, wat is dat kudde-immuniteit? Hè? Wat wil dat zeggen? Kijk, het gaat als volgt. Het is een ketting van mensen. Hè? Dus de ene persoon geeft het door aan de andere persoon. Hè? Persoon A geeft het door aan persoon B. Persoon B geeft het door aan persoon C. Die gaat het misschien aan 3, 4 of 5 mensen geven. Zoals ik gezegd heb, de R0 is 2,6 tot 3. Dus gemiddeld gaan die het aan 3 andere mensen geven. Dus uiteindelijk wat je hebt, is dat die mensen allemaal ja, die virus krijgen. En dan zit je dus met die incubatieperiode van ja, 1 dag tot 14 dagen. 5,1 dag gemiddeld. Hè. 95% van de mensen worden eigenlijk binnen de 5,1 dagen. Of tonen na 5,1 dagen van incubatie effectief symptomen. Het probleem dat je hebt, dat is dat die mensen hè, die geïnfecteerd zijn, die dus de lichtere vorm van het COVID-19, van het SARS-CoV-2-virus, want dat is de naam van het virus, krijgen, die mensen krijgen eigenlijk een immuniteit. Hè. En mensen die dus worden blootgesteld aan een virus. Uw lichaam werkt als volgt. Die gaat iets zien wat hij niet kent. Die gaat antivirale of antilichamen maken. En die antilichamen gaan die virus aanvallen. En er bestaat zoiets als een viraal geheugen. Hè. Ons lichaam die gaat dat virus herkennen. En die gaat dat virus eigenlijk ja, zonder enig probleem kunnen identificeren bij de volgende infectie. Of dat dat morgen gebeurt, of binnen een half jaar, of binnen een jaar, die vergeet dat niet meer. Die gaat eigenlijk, ik ga het uitleggen met een voorbeeld, die gaat eigenlijk die virus onmiddellijk kunnen aanvallen. Het probleem dat we hebben met het coronavirus, en dit is informatie die vers van de pers is, is dat we dat de Wereldgezondheidsorganisatie heeft vastgesteld dat er eigenlijk al een variant is op het coronavirus. Dus in feite, het coronavirus zijn er nu, er zijn er twee. Hè. Er is een S-versie van en er is een L-versie van. Bespaar me wat die S en wat die L betekent, maar grosso modo komt het erop neer dat die S-versie eigenlijk een iets lichtere, mildere vorm is van het coronavirus en de L-versie eigenlijk die waar we voornamelijk praten over die 20% van zware gevallen binnen het coronavirus. Nu, mensen die dus met de S-versie in contact komen, ja, en die dus genezen van de S-versie, die milde verschijnselen hebben. Of symptomen hebben en die snel terug op de been zijn, ja, die zijn eigenlijk niet opgewassen tegen de L-versie, want dat is
een andere vorm. Ik zal het uitleggen met een voorbeeld. Hè. En ik denk dat dat het beste is, de beste manier om uit te leggen met een voorbeeld. Als je een familie hebt, hè, je hebt mama, papa en de zoon van 10 jaar, ergens in de broesen van Afrika, als ik het zo moet gaan zeggen, of of Zuid-Amerika, maakt niet uit. En die familie die wandelt en op een bepaald moment ligt er een tijger dood naast het pad dat ze aan het bewandelen zijn. Wel, wat gaat er gebeuren? De mama en papa die gaan gewoon weg tegen die jonge gast zeggen van kijk kerel, als je dat beest ziet lopen, loop zo snel mogelijk weg in de bosjes dat hij nu niet meer ziet. Want van het moment dat die u ziet, dan gaat die eigenlijk u gaan oppeuzelen. Dus die jongen in een later stadium van zijn leven, die heeft eigenlijk de dode leeuw of de dode tijger gezien. En die gaat die herkennen en die weet dat die moet gaan weglopen. Dat is eigenlijk ook het systeem dat men gebruikt om anti-griepprik te maken. In feite, men gaat eigenlijk een kopie maken van die levende tijger, hè? En men gaat die gaan inenten, maar dat is eigenlijk de dode versie van die tijger. En uw lichaam die gaat dat dus herkennen. En na 15 dagen dat je geïnjecteerd bent geweest door het griepvaccin, dan heeft je lichaam eigenlijk antilichamen aangemaakt. En van het moment, zoals die kerel geleerd heeft van mama en papa, die tijger is gevaarlijk, van het moment dat je dus die levende versie ziet van dat virus, dan gaat uw lichaam, dankzij het geheugen, het virale geheugen, gaat uw lichaam dat onmiddellijk aanvallen en ga je eigenlijk nooit de symptomen en geïnfecteerd geraken en ziek worden van het griepvirus. Ik weet, sommige mensen, ik heb dat ook al gehoord in mijn familie, die hebben gezegd van, ja, maar ik heb een griepvaccin gaan halen en de dag daarna was ik ziek. Ja, oké, dat wil zeggen dat zij waarschijnlijk een paar dagen ervoor in contact zijn gekomen met de levende versie van die virus en dat effectief, ja, in zo'n samenloop van omstandigheid, hè, dat die dus die griepprik hebben gekregen van het moment dat ze eigenlijk nog geen antilichamen hebben aangemaakt en dus effectief het levende virus hebben binnengekregen. Dus dat is eigenlijk hoe dat een antivirale of een antivirus werkt, een anti coronaprik zou eigenlijk op dezelfde manier moeten werken. Nu, het probleem is, het aanmaken van een anti-coronaprik, als ik het zo moet gaan zeggen, ja, dat vergt enorm veel tijd. En de specialisten op het hoogste niveau, die zeggen zelf van, we kunnen dat niet voor elkaar krijgen binnen een tijdsperiode van 12 en 18 maanden. En ik ga het ook eventjes uitleggen op die manier. Stel u voor, oké, vandaag de dag, we zijn nu 7 maart, het is 19:19, ik krijg hier te horen, we hebben hier een griep, of een anti-coronavaccin ontwikkeld. Oké. Wat moet er gebeuren? Wel, er gaat een testgroep zijn, die moet ingeënt worden door door de prik, hè, de anti-coronaprik. En die gaat eigenlijk 15 dagen nodig hebben om dus die antilichamen te gaan aanmaken in zijn lichaam. En moeten ze nakijken, van zijn er ook bijwerkingen. En pas na die periode dat dus effectief voldoende antilichamen zijn aangemaakt in die testgroep, dan moet die gaan blootgesteld worden aan de levende versie van het coronavirus. En dan moet je nog eens gaan wachten 15 dagen. Dus je zit hier al in een tijdspanne van 1 maand. Nu, ik heb daarnet uitgelegd wat eigenlijk de projectie is met betrekking tot de groei eigenlijk van het coronavirus, hè, dus de exponentiële groei. Ja, dan zitten we al een maand verder, hè. Dus vandaar dat het eigenlijk een serieuze situatie is. En mensen die zeggen van er zijn miljoenen mensen die sterven aan het griepvirus, ja, dan kan ik u met zekerheid zeggen als de infectie van het coronavirus dezelfde weg opgaat als een griepvirus, ja, dan spreken we niet meer over miljoenen, hè, maar dan spreken we over ettelijke honderden miljoenen mensen die dus effectief enerzijds ofwel sterven of ook eventueel permanente schade kunnen oplopen door het virus aan andere organen in het lichaam. Oké, dit is mijn bijdrage. Mag ik jullie vragen, als het interessant is, van share eventueel de video.
Ik ga nog een tweede video maken, iets later. Dat zal waarschijnlijk morgen zijn. Met nog informatie die ik jullie eigenlijk moet geven. Met hoe kan je jezelf beschermen, bijvoorbeeld. Ik zal ook eventueel een video maken met wat ik denk. En dit is dan eerder een subjectieve manier van denken. Wat het effect gaat zijn op onze economie. Dus ja, het is natuurlijk een hele precaire situatie waarin we ons bevinden. Ikzelf, voor de mensen die mij niet kennen, ik ben de parfumeur in Brussel. Normaal sta ik op de ambachtenmarkt in Brussel, maar ik heb beslist zelf om ook niet meer deel te nemen aan de markt, om mij volledig in quarantaine te zetten ten opzichte van andere mensen die eventueel het virus wel zouden hebben. En de reden is simpel, ik leef samen met mijn ouders en zij zijn absoluut niet opgewassen tegen een corona-infectie. Dus het is kiezen tussen de pest en de cholera natuurlijk, want ja, ik moet mijn inkomen gaan vergaren. Aan de andere kant kan ik natuurlijk ook mijn ouders niet blootstellen aan eventueel een virus. Dus ja, ik zou het mij voor de rest van mijn leven beklagen moesten zij eventueel geïnfecteerd geraken en een van die mensen zijn van die 3,5% van het sterftecijfer. Goed, dank u en tot ziens. Share de video. En als ik zie dat er toch tamelijk veel feedback is, dan zal ik waarschijnlijk nog een aantal andere video's maken. Het is gewoon uit interesse dat ik. En ook gewoonweg omdat ik vind dat de mensen moeten geïnformeerd worden over het coronavirus. Er is veel te weinig informatie die wordt gegeven. Bits and pieces, zoals ze zeggen, in de mainstream media. Bye bye en tot ziens. Ik ga de dingen stoppen. Voilà.